Manmachtig kwamen ze van de morgen bij het gemeentehuis om. Toch de bezuinigings is de toekomst van beide instellings net meer wis. Elke in de geerkomst is zijn verhaal dwan door de bezuinigings. Vooral de bibliotheek en het zwembad maken er gebruik van. We hebben 1736 handtekeningen ingezameld. Dus ook bij de inwoners is er een heel groot draagvlak om de bibliotheek te behouden. En ik denk dat de raad zich dat toch aan moet trekken. Als zoveel mensen in Huddegeriep de bibliotheek willen houden. Dus we hopen het beste ervan. Ik hoop dat ze een wijs besluit zullen nemen. Verkiezingscampagne, onkostenvergoedingen. Ze kosten een hoop geld. Wat konden ze met dat geld veel doen? Er wordt veel weggehaald bij mensen die weinig hebben. Maar zij die veel hebben, willen nog meer. Nu zitten we hier al met 2 banken die dicht zijn. En dan ook nog de bibliotheek. Het is zonde van die mooie gebouwen. De gemeente had in zijn plan meer bezuinigen als nodig. Er iemand nou een besluit nemen hoe hockerinstellings nog wat geld extra krijgen kunnen. De acties van der Moon gaan in elk geval indruk maken. Ja, het is natuurlijk prachtig. Het is schitterend mooi waar. Mensen komen met hele kleurige dingen. En het is net alleen maar actievoerende jeugd. Het is gewoon de trost van de hele maatschappij. Heel Huddegeriep, de Trioorden. Als je in de insprekers is, het is ook net dorp voor dorp. Maar het is gewoon een worden van de Trioordste dorpen. Nou, dat vind ik heel mooi. Dat mensen allemaal erop arbeiden. Geweldig. Maar in Oor wil de gemeente 1,8 miljoen bezuinigen op verschennings. Komen de tongens die praten hier erover verder.